Het is een traditie voor mij om ieder jaar te gaan kerstshoppen. En dan heb ik vaak een lijstje met wat voor dingen ik dat jaar wil halen. Soms is het lijstje wat uitgebreider dan het andere jaar. Maar ja, ik heb vandaag lekker weer ouderwets een shopvlog. Dus ben benieuwd naar de items die ik heb gescoord. Kijk dan vooral verder. Ik weet niet wat het is, maar ik word altijd blij wanneer ik ergens ben. Wanneer het heel uitbundig is versierd. Alle kerstlichtjes, alle kerstsetups. Ik zou het zelf allemaal nooit in huis halen, maar ik vind het altijd wel heel gezellig als ik het zie. Dus al die kerstwinkels maken me blij. En het is dan ook echt mijn favoriete tijd van het jaar. Het liefst wil ik elk weekend naar een winkel waar ze kerstversiering verkopen. Ik hoef niet alles te kopen, maar ik vind het gewoon leuk om te zien. De reden waarom ik deze video maak is omdat ik heel erg blij ben met mijn nieuwe aankopen. En ik kan gewoon niet wachten om het huis een beetje te gaan versieren. Vorig jaar hadden we het niet echt versierd omdat we er net kwamen te wonen. En ik weet niet, ik was nog niet helemaal in de kerstvibe. Maar nu heb ik er al zin in. Mijn allereerste aankoop is een nieuwe kerstboom. Het idee was eigenlijk om dit jaar een grote kerstboom te kopen met lichtjes erin. Want de kerstbomen die ik in het verleden heb gehad waren heel erg goedkoop. Waren best wel prima voor de prijs. Maar ik wilde eigenlijk investeren in een kwalitatieve kerstboom. Al is het plan dit jaar gewijzigd. Want we hebben een hond en ik ben een beetje bang om met een hond een nieuwe kerstboom aan te schaffen. Want ik heb geen idee hoe die erop gaat reageren. Dus ik heb een alternatieve optie gekozen voor dit jaar. Ik heb namelijk een iets kleinere boom gekocht van 90 centimeter en die komt dan op een verhoging te staan. Dan heb ik hier kerstballen. Ik weet nog niet zeker of deze in die boom gaan of dat ik er iets anders mee ga doen. Want het leek me ook wel leuk om dit misschien in een vaas te plaatsen. Ik vond deze ballen wel echt prachtig. Ook de kleur, maar ook ja, de details zelf. Deze was toevallig in de outlet van mijn 750. Dus ik kan dat niet laten liggen. Dan heb ik twee bijzondere ornaments. Ik haal ieder jaar weer een nieuw ornament. Hier hebben we een corgi. Deze representeert natuurlijk onze corgi Milo. Ik vond hem zo schattig. En hier hebben we een croissant. Die vond ik ook heel erg leuk. Om in het dierenthema te blijven heb ik ook nog twee dingen voor Milo gehaald. Dit speeltje, hij is dol op deze trektouwen. Het zal mij verbazen hoe lang dit heel blijft, want ik denk dat dit. Hij is van het slopen, maar ik vond het wel heel erg leuk. En dit strikje, hij is niet zo van de kleding. Hij weigert het. Ik wil hem ook niet echt speciaal in een kerstpakje hebben of zo. Maar het is wel leuk om hem een kerststrikje te geven. Dit kan gewoon om zijn halsband. Dat vond ik zo schattig. Dit is niet per se voor kerst, maar wel voor de wintermaanden. Een snuggie. Een pleat, een trui in één. Ik heb altijd dekentjes en ik heb het altijd koud in de winter. Ik ben echt een grote koukleum. En dit vind ik zo chill. Of ik denk dat ik het in ieder geval chill ga vinden. Lekker cozy op de bank met een kopje thee, warme chocolademelk. Dus ik ben heel erg blij met deze aankoop. Dan heb ik een nieuw pakje met fairy lights. Hier achter me zie je ook lichtjes. Ik vind fairy lights vaak leuker dan van die echt kerstverlichting. Ik vind ze altijd een beetje te groot. En als ze aanstaan, vind ik ze heel nice. Maar zodra ze uitstaan, vind ik het heel lelijk eruit zien. Dus ik heb deze gekocht ook voor onze nieuwe kerstboom. Deze gaat op batterijen en is 5 meter. En heeft ook nog eens een timer. Dus ik hoop dat dit een goed alternatief is in plaats van de andere normale traditionele kerstverlichting. Ik besef nu eigenlijk dat ik best wel algemene dingen heb geshopt en niet specifieke kerstitems. Maar dit valt wel gewoon onder de wintermaanden. Ik heb hier nepkaarsen. En achter mij heb ik wel nog een echte geurkaars aanstaan. Maar ik merk nu, sinds dat we een hond in huis hebben, dat ik geen kaarsen aan durf. En ik had ook gehoord dat het niet zo goed voor het beestje is. Dat het ook slecht voor ze kan zijn. Dus ik wil eigenlijk zo min mogelijk kaarsen branden in huis. Dus ik heb deze neppe kaarsen. En toen ik ze zag, vond ik ze nog best wel realistisch eruit zien. Dus ik heb een set van 3 gekocht. We zullen zien of het vaak aangaat. Dan heb ik iets non-kerstig gekocht. Want we waren naar een tuincentrum geweest. En daar heb je ook heel veel woonartikelen. Ik heb deze takken en een leuk feitje. Vorig jaar tijdens het kerstshoppen heb ik de takken die je achter me ziet gekocht. Inclusief de vaas. Dus het is een nieuwe traditie geworden dat ik elk jaar ook
interieur daar koop. Dus naast de takken heb ik ook deze vaas gehaald. Ik vond het ook wel leuk, zo gecombineerd. Past helemaal leuk in het interieur. Misschien dat ik die dan ga vervangen hier op de achtergrond. Of dit krijgt een plekje in de woonkamer. Dan heb ik ook iets heel erg leuks. In eerste instantie wist ik niet zo goed of dit iets voor ons zou zijn. Maar aan de andere kant denk ik, nou, misschien kan dit wel een mooi plekje krijgen. Dit is zo'n standaard waar je onder andere een kerstbal of zo kan hangen. En ik dacht om een bijzonder ornament hier aan te hangen. Bijvoorbeeld deze. Want ik heb heel vaak als ik zo'n bijzondere bal in de boom hang, dat het stuk gaat. Ik heb al een paar ballen, nou, niet per se laten vallen, maar opeens gingen ze stuk. Dus dit, ja, zo kan ik een mooie bal of ornament presenteren. Dan heb ik ook nog een aantal andere kerstitems van andere winkels. Onder andere deze drie ornaments van Dylan Camille. Hier hebben we een huisje, een krakeling. Deze is van vilt en deze van denkporselein. En dan heb je hier een candy cane. En dan heb ik op AliExpress ook nog een aantal dingen gehaald. Want ik kon dit gewoon nergens anders vinden. Als eerst haken. En deze haken heb ik niet voor niets gehaald. Die zijn namelijk bedoeld voor deze kerstsokken. Kijk hoe schattig. Ik wilde namelijk kerstsokken met onze letters erop. Ze zijn wel wat aan de kleine kant. Maar ergens vind ik dit ook wel schattig. Dus we hebben hier een R voor Richie, een M voor Milo en een S voor Sabrina. Dus dit komt ergens in de woonkamer te hangen. Ik moet even een plekje gaan bedenken waar Milo niet makkelijk bij kan. En anders komt het wel ergens. Je kan er wel wat cadeautjes in stoppen, maar dat zouden dan mini-mini cadeautjes moeten zijn. Maar het gaat meer om het idee. Ja, heel cute. En dan heb ik nog iets van AliExpress, namelijk dit rendier. Wow, ik kwam even niet op de naam. Dit is een hondenspeelgoedje, dus deze krijgt Milo voor kerst. Dit waren mijn nieuwste aankopen. Ik heb helemaal zin in het najaar nu. Voor nu wil ik je bedanken voor het kijken en tot de volgende video. Doei!